Het is origineel een Suzuki Swift sedan. En daar heb ik, in het kader van radstijl heb ik daar een motorkap op zetten van de Massey Ferguson, van trekker dus. En lamp van een oude truck. En nou ja, een mooi stukje lak erop en wat roest. En ja, dat is de stijl van die auto. En ja, zo rijd ik daar dagelijks mee. Ik mag graag pielen, creatief, oors en oors. Ja, ik vind het zelf ook mooi. Een lach op zijn tiert is mooi natuurlijk. Dus ja, dan begin je te denken wat het nou net en het laatste wat nou net het nou. En dan ja, zei je van hey, dit is leuk. Daar denk ik het eigenlijk op. En hoe reageren de meesten? Ja, de meeste meisjes vinden het mooi. Nou. Dan zullen ze eerst denken van wat het er nou, waarin moet ik skaten. En dan nou, ja, het is ook wel grappig, het is ook wel leuk. Ja. En dat creatieve, waar komt dat bij? Ja, waar komt dat bij? Ik zou dat weten. Nee, dat zit erin en ja, geen idee eigenlijk. En dit soort verzinsels, ontstaat dat gewoon in de waai? Ja, dat is zo verschillend. Zoals die Volvo, die barbecue, dus dat heb ik al 10 in de Holland van, ik wil graag een Volvo hebben, zo'n Amazone, maar toen wist ik echt af van dat is wel lastig. Als ik denk met winter dat binnen staan. Dus dan ga je verder denken, wat kunnen we dan doen? Een modelauto, nou ja, iedereen al, en dat is ja, een model. Ja, ik denk met 19 met een barbecue in. En dan maar in die knap verrot is, zeg maar, die net meer op het dik mooi. En dan plukken we daar de motor uit en bouwen we er een barbecue in. Nou, zo hebben we dat ding. We beginnen bij het begin. Spaatbad van Honda CB. Koplamp van Citroën Traction. Dat is een ouderwetse auto uit de A1938. Koplamp in het zelf maken. Tank van een Suzuki. Spatbad van een Suzuki RM. Achterlaag van Japper. Uitlaat van Suzuki VS 150. Zadel van een Harley Davidson uit 56. Stuur van een fiets. En ja, dan al wat rommel wat voor mijn voeten laden. Ik heb wel zoiets van, ja, ik vind aandacht ik wel leuk nou, maar vooral als het dan iets lukt is, dan zeg je, hey, dat is een gek idee en dat werkt ik nog mooi. Maar nou ja, hier ben ik kom, de meeste summen is maar een glimlach van, dat is machtig. En ja, dat is onbetaalbaar nou. Ik zo'n gepiel. Het is ook gepiel, ja. Maar ik hou wel van gepiel, ja. Ik heb wel geduld. Het is een machtig projectje, want eerst dan krijg je dus van zo'n hele grote tafel vol en van al die lietse bloempjes. Nou, we beginnen gewoon, hè? Overal vandaan zijn er mensen op het ogenblik aan het narcissen breien, aan het grasprieten breien, ze haken sneeuwklokjes. We krijgen van alles binnen. Elke keer dat we hier komen, het wordt echt mooi. Het wordt prachtig en het verbaast je wat de vrouwen al hier net kennen. Hè? Waar wordt dit nou eerst verbroekt? Dit wordt gebruikt straks bij de opening van de nieuwbouw van de Scheerstins. De Scheerstins krijgt er een nieuwe foyer bij, maar die wordt in augustus pas geopend. En een heel belangrijk deel van de Scheerstins is juist die stinsenflora die hier rondom de stins staat. In het voorjaar, de voorjaarsbloemen. En toen kwamen we op het idee om juist die stinsenflora naar binnen te halen. Te maken, te haken, te breien, te quilten, te filten. En dit is, dat vind ik zo mooi, die hij ze hartstikke mooi maken. Dat is
precies nagemaakt. Ja, dit is Die nou. schijven, zie je dat bloempje hier? Ja, precies die dat is echt, groen, die zit er precies zo dat bij. groen er zo in en dat oranje hebben ze Die precies is nagemaakt. echt heel mooi worden. Want binnen er hier een soort steense planten. Ja, we hebben heel veel soorten. Ja. Vroegbloeiers en laatbloeiers, echt veel. Ja, en is dat bijzonder? Nou, er zijn wel meer plaatsen in Friesland hoor, maar toch staan hier een paar plantjes die elders maar zelden staan. Dat wel. Maar je hem door hier toch gewoon zo wel rond te rennen? Of? Nou wel, want het is hartstikke stensenplanten die beginnen betiet. Die zijn ongeveer van januari tot mei. En we zitten nu correct in het laatste stukje, dus nu maar we wel even in het gas, hadden we voorzichtig nog. Ja, en wij zijn dan nodig om de boekjes te pakken of de iPad te pakken. Van kijk, zo ziet hij er in werkelijkheid uit. Nou, en dan wordt het ook schitterend nagemaakt. En samen leren we van elkaar, hè? Want die ene weet dit en de andere weet dat. En ze breiden het uit van Veenwoorden naar de Griep en dan vriendin, Boeten en Kolm. En, Het is heel Friesland. Nou, het beslag daar is een mooi stukje, moest denken. Ik heb het gevoel, ik doe maar wat en dan komt er toch wel wat leuks uit, zeg maar. Dan komt er toch een steense plant uit.